Ja, we hebben weer. Al even scannen en je wil nog weer een controlefoto, hè? Kijken. Ja, ik wil gewoon even controleren dat ik wil niet op haar rijden als Spanje. Ja. Dus licht uit, hè? Ja. En je ziet hoofdzakelijk wel dat veranderingen heeft van het oppervlakgebouw geweest. En deel komt natuurlijk van de leeftijd
En dat als een paard ouder wordt, je kent natuurlijk artrose, een soort slijtage van de kraakbeen. Maar bij pezen zie je eigenlijk ook wel vergelijkbare veranderingen. Oké. Het vult zich na het aantal weer in met littekenweefsel, alleen geleidelijk aan gaat die pees in elasticiteit achteruit. En wat kun je daar tegen doen? Kijk, er zijn een aantal dingen die je kunt doen. Ik denk dat lasertherapie wel een van de dingen is die je wel goed kunt overwegen hierbij. Ja. Kijk, heb je echt één groot zwart gat, dan heeft het snel bij mij de voorkeur om dingen te doen als stamcellen of PRP-injecties. En ik vind laser voor dergelijke blessures wel heel veel beter. Ja. Ja, met een high power laser moet je dan, hè? Ja, die kan je zelf ook aanschaffen, toch? Ja, ik zal eens even een YouTube oproep doen. Ja, maar er zijn zeker high power lasers, zeker. En kijk, met high power laser, dat is niet iets dat werkt door het één keer te doen. Je moet dat echt gewoon herhaaldelijk doen. Ja. Dus in de praktijk dan zie je ook hele beginnende veranderingen. Je ziet ook al wat aan de dikke kant, zie je? Ja. En wat is dit dan voor? Is dat van een bloedvat? Ja, correct. Bloedvaten, bloedvaten. Deze kun je in feite een beetje meelezen, want ooit zal dit ook wel een klein beetje gaan afspelen. Ja. Ja, je hebt in één keer een exposure. Ja, mooi. Ja. Als ik iets aan stijfheid zie, dan zou me dat eerder komen van toch af en toe die pace. Ja. Dat is een topveearts. Nou. Nee, Dus maar dat zegt mijn gevoel ook, ja. Dus hetzelfde. Kijk, en we kunnen best met elkaar afspreken dat als je twijfels hebt, dan sta je zo weer op de stoep, hè? Ja, ik denk dat dat verstandiger is. Ja. Dan nu eerst zo laten. Ja. En de zomer even voorbij. Ja. En dan ga je hem ondertussen zien te lezen. Ja. En dan kijken hoe je dat krijgt geregeld. Ja. Jeannette. Ik zou dit mooi aan. Zijn dan met elkaar eerst vast. Ja. Goed zo. Zit. Klaar.
Als dekhengst? Nee. Oder day in the life of Oda. Ik ben onderaan in de rang, hè? Ik mag pops keppen. Ja. Ik mag alleen nog maar filmen. Ja, dat heb ik al. Ja. Ja, verdomme maar even. Oh. Nou, dit werkt toch perfect. The magic brush. We hebben. Nou, ze zeggen dat het heel goed is van dat leeft hier. Ja, toch? Wie Oda? Dank je, Wouke. It's perfect. Ja. Clear. En zelfs doen we daarom. Ja? Helemaal leuk. Ja, vol. Kom maar, even langs je zet anders. Oh ja. Dan doe ik het goed. Nou, kom. Ja, ik ren wel even mooi. Zeg toe.